Goeien en welkom bij deze nieuwe aflevering van het Politbureau, het wekelijkse politieke programma van Omroep Friesland. En uw gast is de voorzitter van de Frieske Nationale Partij, de FNP, Kees van Maurik. Hoe 3 weken hebben we gemeenteraadsverkiezings. De FNP is klaar voor de grote sprong vooruit. Als de Partij van de Arbeid flink verliest, krijgt als maat, zou de FNP wel eens groeien kunnen. Maar hoe wil de partij dat doen? En hoe zocht de FNP naar de gebeurtenissen in Catalonië? De zelfstandigen solitair te misleiden. Wat betekent dat voor het stripje van de FNP naar meer autonomie van Friesland? Welkom Kees van Maurik. Zo'n situatie als in Catalonië, zou dat in Friesland niet mogelijk wezen? Nee, dat zou in Friesland net mogelijk wezen. Als het CNUC is, er is een ploeg en die wil onafhankelijk van Nederland verder. En we organiseren een demonstratie of verkiezing. Dan is het hier in Friesland ondenkbaar dat het, wat we het nog 150.000 mensen in het ziekenhuis inslaan worden. Maar toch, die mensen, de Friesen binnen wel die dat graag willen. Het is een heel iets ploegje misschien. Wij jaren binnen de FNP nooit wat van om u los te maken van Nederland. Toch vindt dat soort mensen wel politiek onderdak bij de FNP, Kees. Dat heb ik wel vernamen. De oude weekend doet er in Nederland en elders in Europa zocht vaak naar oren Catalaans, die voor een zekere mate van zelfstandigheid strijden. En die komen dus bij de FNP uit. En dan kun je beter uitkomen bij de Schotten, bij de Welshmen. Die hebben een volle mee voeg. En wat nog krijgbaar is Lombardije in Italië. Daar hing je echt die drang naar zelfbestuur. En die bij mij het regeer in Rome aan de tafel zitten gaan. En die praten nog met elkaar. Hoe dat verder maar. En zij het even zelf wegmaken in Catalonië. Hij was sympathie voor de mensen in Catalonië die dit willen? Ja, natuurlijk hebben we sympathie. Wij willen graag meer voeg voor Friesland. De FNP zit ervoor dat wij meer voeg in Friesland krijgen. En we moeten zien dat slaagt. Wat is het verschil eigenlijk tussen een voeg en zelfstandigheid of onafhankelijkheid? Meer voeg is dat, een mooi voorbeeld. Meer voeg begint van onderop. We hebben een steedlid, Sybren Postumus, die lid nou onderzoek doen naar de yieldstremen tussen Den Haag en Ljouwert. Hoe zit het precies? Waar gaat het yield heen? Waar verdient het yield? Wat zijn de inkomsten, wat zijn de uitgiften? En onderhand daarvan zullen wij een plan maken als dat onderzoek dien is. Want dat zullen wij graag oorzaak willen. Dat zullen we graag in eigen oor houden willen. Want het kan beter, het kan goedkoper, het kan meer Fries. Dat je meer sympathie hebt voor de mensen in Catalonië, dat jaren we eigenlijk alleen maar de moeilijk van de FNP. Daar ben ik landen die zeggen we moeten het in het parlement bepraten. Dat zou ik in de steden kennen bijvoorbeeld. Dat doe je hem net. Het zou in de steden kennen, maar ik denk net dat het een soort uithelpt dat wij in Ljouwert zeggen van ja, we zijn het eerst met de Catalan, die willen graag mee voegen. Dat willen wij Friesen ook, of dat wil de FNP ook. Waarom eigenlijk? Omdat wij denken dat we heel goed bij steden zijn om hun eigen loon te besturen. Dat is in Catalonië, ik zei ze. En dat ze in Catalonië, ik zei ja. En dat zat in Lombardije en in Schotland en in Wales, ik Maar ja, meer vroeg, het gaat nou toch heel goed in Nederland, in Friesland. Het gaat nog goed. Wat moet er dan bijvoorbeeld meer vroeg komen op welk gebied? Ik neem maar één mooi thema, de wiemoen. Als wij zeggen kennen, wij willen zelf graag bepalen waar we die wiemoenen gaan willen. Boetendieks, in zee of in Islamar of op de Noordzee. Dan kunnen we dat zelf bepalen en dan worden we net confronteren met wiemoenen op het loon. Maar als je de wiemoenen toch nemen, dan ben ik meestal niet zeggen de FNP. Die maakt het juist zo dat in Reduzum die dwarsmoenen net komen kennen. Want die willen dat juist net op het loon hebben. Wij willen ze even net op het loon hebben, want het Friese loonschip dat is kostbaar, dat is een kostbaar goed en daar maken we goed te passen. Ik net dat de bevolking zei van, dat willen heel graag. Daar komt wel van onderop. Jou het zei bijvoorbeeld dat het wel maakt. Dat is absoluut. En in Reduzum is een speciale situatie en daar heb ik begrip voor. Maar wat je nou bij gelijk zegt, dat is in wat wil je, de Friese Marren. Daar binnen onvragen van weermoenen van 12 meter hoog. Die zijn lieke hoog als een BM. Er zijn 2 FNP-wethouders in de Friese Marren. Die staan daar net kritisch in hoe. Die zeggen van, nou, dat maken we eens goed naar Sjem, want dat zou een oplossing zijn. We zitten met een energietransitie. Dit weekend het de Krek een energieconferentie West over het Dwarse energie. Organiseren door de FNP. En in een maand met de OSF en de EVA. En daar is uitgekomen dat wij in 2050 zelfs verschillend wijzen kunnen in onze energiebehoeften.
Ja, EVA, dat is de Europese Vrije Alliantie, waar de FNP ik bij het. Ja, je zegt ze van status aparte. Geo Safir is je vaakganger als Ultje Hasper, die dat zijn het. Dat je dus hetzelfde volgt als de eilanden van de Nederlandse Antillen? Nee, Safir gaan wij net. Wij zeggen de weren van een hele goede relatie met Nederland hebben, maar er moet wel aandacht en yield wijzen en omdenken voor Friesland, voor het Fries. En wat dat onbelangrijk in het lijst regeerakkoord zit geen wet over Friesland. Nee. Helemaal niks. Laten we even zien wat de FNP van Friesland budgetten heeft. Je zit in het college van DS. Dat is de tweede periode dat de FNP er een deputaire in heeft, Johannes Kramer. Aan de andere kant mag je constateren dat het tal gemeenten dat een ontheffing ontbreekt voor Friese taal op Squallen eigenlijk alleen nog maar tamom is. Je zoen dat net verwacht je maar een FNP in een college van deputaire steden. Ja, dat klopt. We hebben bewust dit keer de taalportefeuille net kiezen. Wij vinden het verschrikkelijk spijtig dat het zo gaat. En we zullen zien dat we na de provinciale verkiezingen van Oer-Oerlier, dat we zien, dan moeten we zien dat wij op een of andere manier een beetje ronddraaien. Ja, daar hebben we spijt van. Je zit er wel in het college. Johannes Kramer is deputaire. Ja. Hij zal er vast op aansprutsen worden. Ja. Het straalt op FNP al. Net in de positieve zin. Ja, dat is weer. Dus het kan hem wel zetels kosten, maar de komende gemeenteraadsverkiezingen. Het kan een nadelig feit wijzen, dat is zeker weer. Maar ja, ik bedoel, het is wij wonen echt net alleen nog maar de taalportefeuille en daarmee uit. We willen echt graag wat we nou gaan landbouwen. Maar hij met daar wel hoor, maar de deputaire de steden neem je met hun kweer als partijvoorzitter. Nee. Ze nemen het mij nog net kweer. Neem je het harden kweer al? Nee, ze hebben doet iets, besluiten naar beste witten en gewissen. En dat je dan naar orde confronteerd wordt met een heel soort gewoon die dan onvregen van wij willen eigenlijk het Fries leven net aan. Dat is heel erg spietig, maar het is nog een keer even net oors. En we zien of het we weer omdraaien kunnen terug naar wetjouwing terug. We draaien binnen verkiezingen in 3 gemeenten dat Werrendiel, Zuidwest-Friesland, Ljouwert en de Waardhoeken. In plattelandsgemeenten zit de FNP relatief goed, stevig verankerd. In de stad als Ljouwert makkelijk eigenlijk. Wat verwacht je eigenlijk? Zie je wat profiteren kunnen van de Partij van de Arbeid, die het mogelijk een beste klap krijgen? Wij verwachten wel een klap voor de Partij van de Arbeid, maar net een totale KO, liekers bij de laatste Kamerverkiezingen. Ik denk net dat alle kiezers waarom gaan naar de Partij van de Arbeid bij de gemeenteraadsverkiezingen. Maar het is wel zo dat mensen haar dan misschien wel bezinnen op haar Fries wijzen. Ik heb wel eens zijn, de FNP kan makkelijk de grootste partij van Friesland worden. Maar wordt het nooit? Kan makkelijk. Een christen... Maar waarom gebeurt dat nooit? Een christen die het echt Fries is, die kan zeggen van ja, maar ik ben echt Fries, ik stem ik FNP. Een liberaal die echt Fries is, die kan enzovoort. Een beste leefhebber. Dat is helder, iedereen is Fries, dus dat is dan de factor. Maar waarom gebeurt dat dan net? Wat doe je mis als FNP dat je hem dat net ik denk dat de verwarteling in de landelijke partijen bij gewoon mensen echt traditioneel nog een grote rol speelt. En we zeggen wel dat er is ook een ommekeer ondergang. Als je naar de laatste gemeenteraadsverkiezingen zegt, dan is er ook weer 32% of 33% stemmen op lokale partijen. Mm-hmm. Dus het bewust... Dat ben je hem kiezers eigenlijk? Dat ben uw kiezers eigenlijk. Je krijgt ze net. En nou, dat weet ik net. Je mag er dus op het trein van die gemeentebelang zitten gaan, of geerwerkje, of bij elkaar in. Wij zijn politieke provinciale clubs. De FNP, ze winnen meer in Greensloon-Eck en in Oeral. En wij zitten er een beetje tussenin, tussen de lokale partijen en de landelijke partijen. En als het u slag het om duidelijk te maken dat de kaart van de FNP een hele goede kaart is, die het hem goed uitwerkt voor de mensen, dan zullen wij een goede uitslag zetten. Ja. Jouw blauw positief, daarover. Vanzelfs. Ja, want je zijn, als ik binnen 2 jaar als vastzitter geen groeisjoen heb, dan ben ik weg. Ja, ik en zijn. Uiteindelijk is de voorzitter voor alles verantwoordelijk. In de wet zit in en buiten rechten. Uiteindelijk de voorzitter, daar kun je alles aan op. Dat meen je het heel niet. En als wij dan slechte uitslagen draaien bij de gemeenteraadsverkiezingen en bij provinciale stedenverkiezingen. Als we dan slechte uitslagen draaien, dan ben ik voort. Want dan heb ik het net goed. Ik ben net een plusplakker.
Ik zei dan van, daar moet een oor beter doen. Maar dan ben ik er net geschikt voor. We wachten hoe dat komt. Laten we eerst eens even zien naar hoe u is cartoonist Gerkhoff van Beek, naar Van Maurik en de verkiezingen die er allemaal komen zucht. Ja, Gerkhoff van Beek. Wat leuk. Ja. Dank u wel voor je komst Van Maurik naar de studio. En ja, zolang had je nog partij voor zitten binnen, willen we graag dat je beschikbaar bent voor het politiebureau. Oké. Alpraat. Nadien. Oké. Dank u wel. Politbureau, dat is er Nijwijk een man die vanzelfs weer een kwartier verzon. En de hele jongen verder. Nog een keer nog.